Ja, we zijn met kameraden bij een Amerikaan. Ah, zo, wie zit hier eigenlijk? Ja, we? En ben je ook wel een beetje voor de muziek en van het Bad Billy Blue Festival of dat nou? Ja, natuurlijk. Dat vind ik mooi, hè? Een mooie combi. Ja, we? De geerwerkers van het Badhoes in de Westerreen organiseren de 6e editie van het Bad Billy Blue Festival. Nee, het gebeurt niet dat het hier toch op middenwaar oorlogs waard. Wie de koperen ploert, nou volop aanwezig. De 6e editie van het Bad Billy Blue Festival. Je weet er net van ophouden, hoor. Nee, wees net. Ik bedoel, het is toch hartstikke leuk. Ja. Jullie zetten mooi terug. Nou, dit is eigenlijk een beetje ontstaan uit het idee, want voorheen bij het Aardebadhuis hier is de American Day. En nou ja, dat willen wij vasthouden, daarmee terug in, maar dan op een eigen manier, op een andere manier met het Nijbadhuis. Dus zo is het ontstaan. Maar voor de skaten stands en vertief je de band wie het een slaggerdij. Kom je weer voor de muziek, voor de auto's? Beide. Voornamelijk voor de auto's. Mooi je meer ook de hele dag? Ik hoop het wel. Als het een beetje gezellig blijft, dan Wordt het vast? ja, dat hoop ik. Kom wel goed, toch? We willen een biatje. Even op de springkussens. Ja, En vind je wel mooi. ja. Mooi water bij. Geweldig. Ja. Ben je meer al alle 6 edities of is het de eerste keer? Dit is de tweede keer dat we hier binnen. De festivaldag wordt combineren met een meeting van de Frieske V8-rieders. Nou ja, we hebben stil van V8-motoren, Amerikaanse auto's. En daar kan iedereen als vriendenclubs even bij komen. We proberen zoveel mogelijk spullen te organiseren wat voor iedereen toegankelijk is. En je hij hem een dag waar iedereen dan bij elkaar komt? Ja. Nou, je ziet een nice mooie auto, een andere auto om het samen te zeggen. Had een verhaal, wat zit erachter? Nou, niet zozeer, maar ik had hiervoor een Mercedes G-klasse. En ja, daar moest veel aan gebeuren. En nou ja, ik ging even bij een goede kennis kijken. En die had dit ding staan, dus ik zei, nou, wat doe je ermee? Ja, nou ja, zo en zo. Hij handelt wel veel, ook in die auto's. Dus die zei van, nou ja, het is handel, dus als je wat anders hebt. Ik zei, nou ja, ik heb wel een G-klasse. Oh, nou, daar kunnen we vast wel uitkomen. Dus dan hadden we het eigenlijk zo wat. Nou, en ik heb nou net een maandje. Maar voor laten keuren, had ik zo'n mooi papiertje. Stond helemaal vol met de dingen die anders moesten. Nou ja, hebben we dat eerst maar gedaan. Een flinke investering geweest. Nee, Nee, net. nee. Het hele papiertje heb ik voor €35 klaargemaakt. 35 euro, nou dat valt mee. Daarop. Wat voor auto is het? Chevrolet Caprice van 1976.